Welkom bij Nerdcultuur. Vandaag gaan we het hebben over de nieuwe DC-film Shazam Fury of the Gods. En ik was een super groot fan van de eerste Shazam-film en ik keek dus best wel uit naar dit vervolg ook. Maar ik wist wel dat veel van de sterkste punten uit dat eerste deel echt exclusief waren voor dat eerste deel. En dat ze daar dus niet nog een keer op konden leunen in dit vervolg. Zo is in het eerste deel natuurlijk dat hele aspect van een kind die een superheld wordt wel echt heel belangrijk. En dat je dus een kind hebt in het lichaam van een volwassen man. En je hebt het hele achtergrondverhaal van Billy Batson en zijn biologische familie en waar die dus vandaan komt en hoe die uiteindelijk dus zijn nieuwe familie vindt en uiteindelijk ook echt accepteert. Maar in de tweede deel konden ze daar dus niet nog een keer op leunen en hebben ze er dus voor gekozen om een wat simpelere aanpak te doen voor mijn gevoel. Want sowieso heeft dit tweede deel dus een heel stuk meer actie dan het eerste deel. En dat mag natuurlijk ook wel omdat je aan het einde van het eerste deel heel de Shazam family krijgt. Dus in dit tweede deel heb je ook gewoon een familie van superhelden. Maar ik moet wel zeggen dat het toch best wel knap de focus nog steeds op Shazam zelf houdt. Hij is overduidelijk wel gewoon nog steeds de hoofdpersoon. En ja, de eerste Shazam film had dus ook heel veel humor en dat zit dus ook nog steeds wel in dit tweede deel gelukkig. Het blijft nog steeds gewoon een vrij luchtige familiefilm. En ondanks dat veel van die andere pleegkinderen in het eerste deel niet eens per se heel veel screentime hebben, waren ze toch wel gewoon een van mijn favoriete onderdelen van dat deel. Ik ben dus ook wel blij dat ze in dit tweede deel wat meer te doen hebben, ook al zijn ze voor mijn gevoel dus grotendeels in hun superheldenvorm en mis ik dus wel een beetje die kindacteur zo. En je merkt ook wel duidelijk dat er toch wel een paar jaar tussen deze twee delen ingezeten heeft. Want Darla is bijvoorbeeld ietsje ouder, maar je ziet het vooral echt duidelijk bij Eugene. Maar van heel de Shazam family blijft Mary Marvel waarschijnlijk wel mijn favoriete superheldin. Zij is gewoon heel erg leuk om naar te kijken natuurlijk. Ondanks dat je dus een hele diverse familie hebt in dat pleeggezin, voelt het nooit echt geforceerd. Is deze film niet echt bezig met virtue signaling en zo. Daarom vind ik het eigenlijk dus ook best wel knap dat Shazam zelf gewoon de hoofdpersoon is in deze film. Ondanks dat je wel gewoon al die andere superhelden erin hebt zitten. Het blijft natuurlijk wel gewoon de film van Shazam zelf. Maar ja, het verhaal van dit deel is zoals ik al zei dus gewoon heel erg simpel. Er zijn dus oude godinnen, dochters van Atlas, die zijn teruggekomen. En die hebben besloten dat ze de krachten terug willen. Want daar is dus de kracht van Shazam op gebaseerd. Want elk van die letters die dus Shazam vormen, die staat dus ook voor een bepaalde god. En dat werd dus ook in het eerste deel gewoon helemaal uitgespeld. En de twee die je dus in de trailer al voorbij ziet komen, die worden gespeeld door Helen Mirren en door Lucy Liu. En hun zijn zeker wel toffe slechterikken voor deze film. En met name Helen Mirren sprong er wat mij betreft dus wel echt bovenuit. Ik denk dat zij ook wel gewoon een veel te goede actrice is voor zo'n soort film eigenlijk. Maar zij zijn niet de enige nieuwkomers, want we hebben dus ook Rachel Zegler in deze film zitten, die nu momenteel ook wel gewoon een populaire opkomende actrice is, die binnenkort ook Sneeuwwitje gaat spelen. Zij heeft in dit deel dus wel echt een hele leuke dynamiek met Jack Dylan Grazer's personage. Freddie Freeman, als ik het goed heb. In ieder geval die beste vriend van Billy Batson dus. Nou, hij verzorgde dus in dat eerste deel ook heel veel van de humor. En dat zit dus ook nog steeds wel gewoon in de tweede deel gelukkig. Maar ja, een aantal van de trailers hebben ze dus ook al laten zien dat Rachel Zegler's personage ook krachten heeft. En zij is dus ook wel gewoon een heel belangrijk onderdeel van dit deel. Alleen met DC zijn ze een beetje op een ongemakkelijk punt momenteel. Omdat er nog zoveel onzeker is over de toekomst. Nu James Gunn het dus heeft overgenomen, gaan we binnenkort gewoon zijn plan invoeren. En het is dus nog maar de vraag of er ruimte is voor Shazam in de toekomst. Aangezien dit deel dus wel gewoon wat dingetjes openlaat nog. Het lijkt erop dat er misschien wel plannen zijn voor een derde deel dus. Maar helaas heeft de tweede deel in zijn eerste weekend dus niet heel veel kijkers getrokken. Dus ik denk dat het nog maar de vraag is of Shazam nog een film gaat krijgen. Ik denk nu dat de kans groter is dat we Shazam nog een keertje gaan zien in een andere film. Ik denk dat de marketing daar dus ook wel deels mee te maken gehad heeft. Want ik heb niet heel veel mensen echt enthousiast zien worden voor de trailers van Shazam 2. En volgens mij hebben ze dus recentelijk in bepaalde tv-commercials en zo ook best wel grote spoilers weggegeven. Dus dat is altijd zonde als je het mij vraagt. Dus ja, een van die spoilers zal ik zo meteen nog even in het spoilergedeelte bespreken. Maar ik vind het wel jammer dat ze dat dus gewoon al hebben weggegeven. Maar we hebben dus wel gezien dat critici een heel stuk minder enthousiast zijn over dit deel vergeleken de eerste. En ik snap dus ook wel waarom. Ik zou ook zeggen dat dit gewoon een wat minder goede film is. Maar ik moet wel zeggen dat ik me er nog steeds best wel mee vermaakt heb. En helemaal met het budget van 100 miljoen maar moet ik wel echt credit geven voor de special effects ook. Helemaal als je het vergelijkt met Ant-Man and the Wasp Quantumania dus, die gewoon letterlijk het dubbele budget had. Die film zag er gewoon een stuk slechter uit dan deze als het aankomt op de special effects. En dit deel gebruikt dus ook wel een heel stuk meer special effects dan dat eerste deel. Hier zit gewoon een veel groter eindgevecht in en zo. En de schaal is gewoon echt een stuk opgevoerd. Dus ja, ik zou het nog steeds wel gewoon een aanrader noemen. Helemaal als je wel een fan bent van superhelden en zo. Ik denk alleen
alleen dat veel mensen gewoon een beetje een te hoge standaard hebben voor bepaalde superheldenfilms momenteel. Dat hebben we natuurlijk ook wel te danken aan het feit dat we in de laatste jaren gewoon heel veel hele goede films gehad hebben. En dat we de laatste tijd toch wel merken dat veel van de Marvel en DC films gewoon niet helemaal hetzelfde niveau bereiken. Ik zou dus ook niet zeggen dat Shazam Fury of the Gods echt iets heel spectaculairs of bijzonder is of zo. Maar als je gewoon fan bent van simpele superheldenfilms, dan kan je hier wel prima mee vermaken, denk ik. Maar ja, hebben jullie al de kans gehad om Shazam Fury of the Gods te kijken? Laat me weten wat jullie van de film vinden. Bedankt voor het kijken naar mijn review in ieder geval. En subscribe ook op dit kanaal om op de hoogte gehouden te worden van alles wat gaande is in nerdcultuur. En dan gaan we nu dus nog eventjes wat spoilers bespreken. Dus dit is het moment om de video te verlaten als je de film nog niet gezien hebt. Want ja, ik ga het als eerste dus hebben over de grote cameo die ze al hadden weggegeven in de commercials dus. En dat heeft dus te maken met Wonder Woman. En ze zit soort van twee keer in deze film. Als eerste in een droomstukje. En dat vond ik wel een beetje belachelijk. Maar dan zie je daar ook alleen van achter. Dus dan is het niet echt Gal Gadot zelf. En dan komt ze dus nog een keertje voorbij aan het einde. En ik vond dat ze op zich de rol van Wonder Woman zelf was wel gewoon geschikt. Het is wel iets wat Wonder Woman zou doen in principe. Maar ik vond een beetje het effect van het einde weghalen. Omdat ik had het juist wel mooi gevonden als ze gewoon het lef hadden gehad om Billy Batson te killen. En nu voelde het gewoon een beetje als een Deus Ex Machina. Letterlijk een Griekse godin dus die opeens gewoon erbij komt en Shazam weer redt en terug tot leven brengt. En ja, dat Rachel Zegler dus een van de zussen was, dat had ik ook niet per se zien aankomen. Maar ik vond haar dus ook wel gewoon een van de interessantere personages in deze film. Dat vond ik dus ook wel iets wat ze tof deden met die slechterikken, dat die zussen wel allemaal een beetje een eigen motivatie hadden. En dat ze soms dus ook een beetje de koppen stoten. Dan hebben we nog de twee after credit scenes natuurlijk. Ik zal als eerst even die tweede bespreken, want die vond ik een heel stuk minder interessant. Dat is eigenlijk gewoon een vervolg op de after credit scene uit het eerste deel. Ze leken toen dus wel op te zetten dat Savannah of zo die dokter wel weer had moeten terugkomen. Maar dat hebben ze dus toch nog bewaard voor een toekomstige film misschien. Maar de eerste after credit scene vond ik een heel stuk interessanter. Want daarin wordt Shazam dus gerecruit door Economos en Harcourt uit Suicide Squad en de Peacemaker serie dus. En daarmee lijken ze dus wel echt een directe connectie te hebben met het James Gunn universum. En daardoor vraag ik me toch af of Shazam misschien nog een toekomst heeft binnen DC. En helemaal met de opzet die ze hier dus gedaan hebben van een Justice Society, denk ik wel dat Shazam daar gewoon een tof onderdeel van kan zijn als ze dat team ook willen introduceren. Alleen ik blijf het wel een beetje bizar vinden om nu nog een Justice Society te doen. Ze maken het ook letterlijk belachelijk tijdens die scène, want ze hebben al een Justice League natuurlijk. En in de stripboeken is de Justice Society eigenlijk een voorloper van de Justice League. En zo hebben we ze ook gezien in de Arrowverse bijvoorbeeld. Dus ja, ik vraag me af of er uiteindelijk wel een echte Justice Society film gaat komen, of dat we ze gewoon ergens voorbij zien komen tijdens een van de andere projecten in de komende jaren. Want we weten bijvoorbeeld ook dat er een Amanda Waller serie aankomt. En het leek dus wel overduidelijk dat Economos en Harcourt door haar gestuurd werden deze keer. Dus ja, ik hoop toch wel dat Shazam en de rest van de familie nog een toekomst heeft. Want ik ben er toch wel gewoon een heel groot fan van. Zoals ik al zei, ben ik dus een enorm groot fan van die eerste film. En deze tweede is me uiteindelijk dus ook gewoon best wel goed bevallen. Maar dat is het dan wel weer een beetje qua spoilers. Dus laat me weten wat jij ervan vindt. Zet ook nog even een spoiler waarschuwing als je dat soort dingen wilt bespreken. Maar dan zie ik je volgende keer gewoon weer hier bij Nerdcultuur.